1400 kilo drugs uit Curaçao is onderschept. Dat gebeurde afgelopen weekend. Toen heeft de douane in Rotterdam in Nederland bij een controle 3 partijen drugs gevonden in de Rotterdamse haven. Het gaat dus in totaal om 1400 kilo cocaïne en de containers met de harddrugs waren afkomstig uit Curaçao. Die waren onder meer verstopt achter een verhuisboedel. Bij een controle op het haventerrein op de Maasvlakte werd een groot deel van de containers van het zeeschip uit Curaçao onderzocht. Bij deze 3 containers werden afwijkingen gezien, zo meldt het Openbaar Ministerie. In 2 containers werden tassen en rolkoffers met cocaïne gevonden. Het ging hier om 32 en 177 kilo. De derde container zat een verhuisboedel uit Curaçao, bestemd voor Nederland. Achter deze lading werden 35 tassen gevonden met in totaal bijna 1200 pakketten cocaïne. De OM liet weten dat de ontvangers van de verhuisspullen niets met de smokkel te maken hebben.